Alors qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, qui dit crédit dit créance. Wat weten jullie van Stef Stumppiloot? Een leuk spelletje. Ik ken helemaal niks. Ja, ik heb er nu net 1 keer gespeeld en leuk spelletje. Er zijn wat drankspelletjes mee gemoeid en hebben we wel eens aan meegedaan. Stef Stumppiloot, dat kennen ze niet in België, hè? Nee, maar ze zullen ze wel leren kennen. In Den Haag ook niet, volgens mij. Ik denk toch wel dat we gaan winnen. Ja, wel makkelijk denk ik. Winnen. Zo. Ik heb ze net zien oefenen, maar het is niet best dus. Ik ga gewoon drukken en dan zie ik wel waar die terecht komt. Best of 5 hebben we gehoord, dus we gaan voor 3-0. Ja, want anders komt het wel op het laatste potje aan. Ah, maar dat is ons probleem. Dat is ons probleem dan niet meer. Maar gewoon drukken. 1, 2 aan. Dat weet je ook niet. Laten we proberen op het leven. Wacht, even zoomen. Laat het leven. Teleurstellend het eerste puntje, Vlies. Ja, had ik niet helemaal verwacht. Mag weer gaan. Gaat hij maar weer. Sla je armen. Hey. Mag wel drukken hoor. Oh ja. Want de liefde. Ja, was die. Eindelijk. Gerechtigheid. Oh shit. Nee, nee. Ai. Terrel, gewoon 3 keer bij. Help nou jongen, wat doe je nou? Nee, je moet wel opletten. Goeie bal. Yes. Goeie bal. Goeie vliegtuig. Ja. Hoppa. Ja, lekker. Kom echt erbij. Dat heb je Ja, dit is echt... dit is echt erbij. Maar dat is zo. Als die bij jou in de buurt komt, moet je op dit knopje drukken. En dan gaat die. Daryl, je weet dat het de bedoeling is dat je de muntjes van Cambuur eraf haalt, hè? Ja, dat weet ik zeker. Oké. Brian weet ook dat de bedoeling is dat hij hier moet drukken, of niet? Het kan afgelopen zijn, hè? Hoe nummer 2, nummer 1. Ja. Ja. Ik had gezegd 3-0, 3-1, nou ja, ook goed. Dit was al een oefenpotje, of niet? Ja. Ik weet niet, 3 tegen 1 is moeilijk. Gewoon je aanwijzen. 3 tegen 1 is echt moeilijk. De beslissing moet nog vallen. Het is wel leuk. Tafelvoetbal, hoe zijn jouw verwachtingen daarover? Ik bedoel, Michel en Breuer. Michael Dinsdag. Oh, alle twee gaan ze vaak naar de kroeg, dus ik denk dat ze wel gaan winnen.